Als er dingen zijn in jouw leven waarvan je denkt, dit gaat niet helemaal zoals ik het wil, dan ben jij de enige die dat kan veranderen. Iemand anders kan dat namelijk niet voor jou doen. Jij staat aan het stuur van jouw eigen leven. En mocht je nu denken, maar ik weet helemaal niet waar ik het naartoe wil veranderen, bedenk je dan eens wat je als kind leuk vond. Sta er eens even echt bij stil. Neem eens een moment de tijd voor jezelf dat je terug gaat graven. Ligt eraan hoe oud dat je bent natuurlijk. Maar dat je terug gaat graven in jouw herinnering. En dat je gaat bedenken, wat vond ik nou heel erg leuk als kind? En haal dat terug in jouw leven nu. Daarvan zul je zeker gaan merken dat het jou een heel stuk blijer gaat maken. Ik wens je er heel veel succes mee. Fijne dag!